Aan de geachte leden van het vriendschapkwekende gezelschap onder de spreuk: wie erg denkt, vaart erg in het hart. Zou ik het jaarfeest onze verzameling vergeten, die aan elkanders nut haar opkomst schuldig acht? Nee, vrienden, ik had reeds mij van mijn plicht geweten, had proza u voldaan, had gij geen vers verwacht. Dat ik nu dichter was, ik zoude uw wil volvoeren, ik had gewis dien dag op de elpelier gespeeld. Dan ach, hoe kan ik ooit met vrucht de snaren roeren, met dichterlijk vernuft zo schraal helaas bedeeld. Uw liefde in deze kring, zo menigmaal gebleken, verschone hetgeen mijn zang aan taal en maat ontbreekt. Uw aller vriendschap zie niet op mijn kunst gebreken, denk, het is de taal van het hart die heden tot ons spreekt. Hoe ras vervliegt de tijd, waar bleef het viertal jaren, waarin wij week aan week zo vrolijk zo tevreden, tot nut voor onze geest aanhoudend samen vergaren. Het was immers als een droom dat deze tijd verdween. Gods vaderzorg, die ons het voorrecht heeft gegeven, dat wij tezamen nog in welstand zijn gespaard. Ofschoon de schicht des doods veel anderen heeft doen sneven, bevestig deze kring geduurzaam hier op aard. Dat vriendschap, zucht tot kunst, bij ons bestendig blijven, dat de edele dichtkunst met haar invloed bij ons zij. Dan zult gij meer doen dan louter woorden schrijven. Wacht op een volgend jaar ook beter vaars van mij.